hebben dit jaar de 29e editie van Savok Beach. 3 dagen lang met name volleyballen en vanavond ook voetvolleyballen in het zand. Extra bijzonder op een nieuwe locatie. Ja, absoluut. Het was tijd voor een nieuwe locatie. De laatste jaren was het zand steeds een groter probleem. Dus de stootschoenen aangetrokken en dit gerealiseerd in de notendop. Ja, want voorheen werd er eigenlijk heel veel zand op het plein gestort. Ja, klopt. We praten over 400 ton zand. En dat werd door bedrijven rondom Stadsverhent werd dat gesponsord en naar hier gebracht. Alleen het probleem was altijd het opruimen. Dat moest altijd de dinsdag na het toernooi weg. En dat was altijd een enorm stressgeval. Dus ja, we hebben onze schoenen aangetrokken en naar de gemeente gestapt. En we hebben gevraagd of we hier een mooi terrein mochten maken. En dat is gelukt. Je zegt net, het is de 29e editie van dit toernooi. Hoe zorg je er nou voor dat het 29 edities lang leuk is voor iedereen om te komen? Ja, ik denk dat we echt voor heel veel deelnemers gewoon een heel vertrouwde naam zijn. Waarvan ze gewoon weten dat ze een dag vol plezier en gezelligheid hebben. En waar we ook heel blij mee zijn is dat we eigenlijk ook na corona terug zijn gekomen. Want we zijn er een jaar tussenuit geweest. En we hebben ook een jaar een toernooi op het gras georganiseerd. Omdat het op het zand niet meer lukte. En ik denk dat dat ervoor heeft gezorgd dat mensen ons niet zijn vergeten. En ons nog steeds volop blijven vinden. Ja, want wat kunnen de mensen dit weekend verwachten? Vanavond hebben we de officiële opening met de wethouder en een demonstratiewedstrijd Nederland-België. Daarna komen de voetvolleyers in actie en onze aspiranten, dus tussen de 12 en 18. Zaterdag is het volle bak hier. Dan zijn er tussen de 250 en 300 mensen aan het volleyballen. Die dat normaal niet doen, maar 1 dag in het jaar wel. En dan gaan we 's avonds feesten met 2 bands. En op zondag sluiten we af, ik noem het maar met de echte volleyballers. Die dan gaan laten zien hoe het echt moet. En dat allemaal dus op die nieuwe locatie hier zo. Ik hoorde net al, je kan hem eigenlijk op verschillende manieren toepassen, hè, het veld. Ja, we hebben in overleg met de gemeente hebben we ook een centercourt. Dat klinkt heel duur natuurlijk, maar die hadden er wel het verzoek om dat aan te leggen. Dus die wordt nu in gereedheid gebracht. Daarnaast kunnen we ook nog 4 velden naast elkaar leggen. Dus het is wel een serieus terrein. Alles op elkaar is 44 bij 22 meter. Dus. Ja, en daarnaast is de locatie volgens mij ook echt heel mooi uitgekozen. Ja, kijk maar om je heen. Ja, het is hier prachtig. Lekker windje constant en lekker de vrijheid. Ja, ik denk dat het een mooie aanvulling is op het toernooi.